Ja, nu. Hoe was jouw 2020? Beroerd. Ik kon niet motor in, ik kon niet naar de kroeg, ik kon niet naar de motorclub, ik kon niet naar de skivrienden. Dat was mijn jaar 2020. Ja. Hoe was jouw 2020? Nou, dat was niet zo fijn jaar, niet zo lekker jaar qua gezondheid met de mensen en zo allemaal. De sporten kon je niet doen, je kon eigenlijk niks. Dus ja, een beetje een vervelend jaar. Dus ja, hopelijk wordt volgend jaar beter. Hoe was jouw 2020? Nou, in één woord, kloten. Ja, okay. Hoe was jouw 2020? Een wat somber jaar. Een heel somber jaar. En dat komt hieruit voort. Ik ben hier ongeveer 2 jaar geleden ben ik hier gekomen. Dat eerste jaar dat ging prima. Maar dat tweede jaar kwam de coronavirus opzetten. En toen werd het zo vreselijk onpersoonlijk dat... Dat is een jaar dat voor iedereen heel moeilijk was. Hoe was jouw 2020? Nou, de mijne was nog wel redelijk goed. Maar ik zie het dus als een... gaat met mij de geschiedenisboeken in als een rampjaar voor de vereniging. En een intriest jaar voor degene die mensen hebben verloren aan het virus. Hoe was jouw 2020? Nou, het was een heel vreselijk, naar, eenzaam, ja, klote jaar. Hoe was jouw 2020? 2020, dat is een jaar dat ik eigenlijk nooit zal vergeten. Omdat we als Gallemun en bij mijn nabijheid eigenlijk veel mensen zijn verloren. En dat zal je dan elk jaar weer herinneren. Daarom. Ja. Hoe was jouw 2020? Zeer somber. Er waren veel overledenen en we zijn gelukkig gezond gebleven. Richard, hoe was jouw 2020? Ja, heel raar natuurlijk. Hè? Geen werk. Omdat je door de horeca die gesloten werd, kon je niet aan het werk. En net het einde van het jaar nog getroffen door het coronavirus. Ja, de contacten werden minder. Dus ja, het was niet zo'n best jaar. Hoe was jouw 2020? Een treurig jaar. Met veel ziekte en spijt, verdriet. Hoe was jouw 2020? Viel nog wel mee naar omstandigheden. Het leek onvoorstelbare dingen zijn er gebeurd natuurlijk. Ondanks dat we niet kunnen hebben. Maar ondanks alles viel het nog niet meer. Hoe was jouw 2020? Heel belabberd. Hoe was jouw 2020? Mijn 2020 was rustig en eigenlijk wel goed voor mezelf persoonlijk. Ten opzichte van de rest, denk ik. Hoe was jullie 2020? Nou, vertel. Ja, top. Topjaar gehad. Ondanks corona toch allemaal hartstikke leuke dingen gedaan. Onder andere dit. We samen met een topteam. Je ziet ze niet achter de camera, zien ze er beter uit. Anneke. Ja. Dus nee, hartstikke leuk. Goed jaar. Leuke ontwikkeling. Super jaar. Dat was het. Hoe was jouw 2020? Nou, 2020 was voor mij een jaar om toch misschien maar weer snel te vergeten. Met alle vervelende dingen die we gehad hebben. Als sportief gezin. Hebben we met de jeugd er toch het beste van proberen te maken. Dag Marcel, hoe was jouw 2020? Nou, redelijk goed. Allemaal gezond. Ja, hoe was jouw 2020? Nou, ik heb ze wel beter gekend. Prima. Hoe was jouw 2020? Slecht. 2020. Geen voetbal. Nergens naartoe. Hoe was jouw 2020? Nou, dat was heel rustig. Opgesloten. Ja, wat kunnen we eraan doen? Helemaal niks. Okay. Hoe was jouw 2020? 21. Ja, afgelopen jaar. Ja, heel lang geleden. De voetbal is gespeeld. Kijk, heel lang geleden. De voetbal is gezeten en gespeeld. De stuur zit er hermuid. Goed hoor. Hoe was jouw 2020? Nou, mij persoonlijk viel het allemaal nog wel mee, maar het is een jaar om heel snel te vergeten. Ja. Hoe was jouw 2020?
Persoonlijk viel ik nog wel mee. Ik heb nog redelijk door kunnen werken. Maar uiteraard met Brabant.net en ons hele team lagen we natuurlijk stil. Dus het is eigenlijk wel een treurig jaar. Okay. Ja. Hoe was jouw 2020? Nou, mijn 2020 loopt eigenlijk parallel aan de 2020 van het gebouw waar ik werk, het Tolle Stadhuis. Alles zakte in één keer in. De maand maart en april vond ik onwezenlijk wat er toen gebeurde. We wisten ons niet goed raad ermee. En heel apart jaar. Ja. Hoe was jouw 2020? Slecht. Heel slecht. Hoe was jouw 2020? 2020 was voor mij een heel indrukwekkend, maar tegelijkertijd een mooi jaar. En natuurlijk hebben we te maken gehad met corona en met tegenslagen en met ziektes. En sommige mensen hebben te maken gehad met rouw, verlies van dierbaren. Gelukkig hebben wij dat niet in ons gezin. Tegelijkertijd was er vrede en vreugde in Jezus. En ik heb meegemaakt in dit jaar dat vele mensen een diepe aanraking hebben gehad met God door Jezus in de Heilige Geest. En dat ze tot doorbraak, tot geloof gekomen zijn.